Er worden emmer bier neergezet. Ja, dat hoor je dus ook, hè? Plop. Plop. Maak een balansje. Ja, dat is eigenlijk voor onze eigen van Hilly eigenlijk, hè? Onze Honnie, onze John, die heeft voor jaren geleden, hè? Voor jaren geleden heeft hij een gewoon slechte regeling. Ja, het is verschrikkelijk, echt waar. Het is verschrikkelijk, maar ik doe het even zo natuurlijk. Hè. Ik ga zo wel even kijken naar die knopjes, want het is verschrikkelijk om te horen. Hij heeft voor jaren geleden heeft hij een plaatje opgenomen in zijn eigen... Ja, hij had voor jarenlang een discotheek op zijn slaapkamer. En dat was helemaal goed natuurlijk. En hij heeft hij een plaatje opgenomen van ik zit in een cafeetje. Ik zit in een cafeetje en ik wil een beetje eenzaam zijn, dat ding? Ja. En dan op de originele. Ja, niet die van Jetty Paletti, maar... Nee, van de heer Robbie Prins. Kijk. Ja. En ja, het is een heel mooi plaatje. Het heet... Het blijft een mooi plaatje, toch? Het is in het begin. Het is het begin, maar het is zo... Oh, maar we hebben hem al een aantal keer gevraagd, het heet. Om hem met hoor te gaan. En het is zo jammer. Die hem een beetje stimuleert. Ja. En we gaan hem nog even instarten, zeg maar eventjes. Leef je uit. Ja, ik ga hem uitleven. Zit in een cafeetje, want ik wil een beetje eenzaam zijn. Ik wil met niemand praten, want ik heb nu echt de liefde pijn. Gisteren nog beloofde jij me alles en nog veel meer. Ik verliet je toen, kuste jou nog een laatste keer. Ik verdrink in mijn verdriet, ik weet waarom je mij opeens verliet. Jij bedroog me met een andere man en ik wist het niet. Ik zal nu maar naar huis gaan en proberen te vergeten dat je van mijn liefde helemaal niets meer wil weten. Het is een jaartje later en je bent ook met die man getrouwd. Je zegt het tegen mij, ik ben zo ongelukkig, was mijn fout. Ik heb nu zo'n spijt, maar dat alles kan niet baten. Was ik maar van jou, ik zou je nooit meer verlaten. Zo sprak je tegen mij, maar alles is te laat, ik ben weer eens verliefd. Op een ander meisje en ik weet dat ze me niet bedriegt. Morgen gaan we trouwen, niets kan onze liefde storen. Samen zijn we nu gelukkig zoals nooit tevoren. Samen zijn we nu gelukkig zoals nooit tevoren. Ja. Ja, we gaan het weer proberen met de mic. Dus even kijken. Ja, of het nou lukt zo. Ja, ik hoor geen gekraak in ieder geval. Dus dat is wel. Ja, ja, nou. Nee, maar Ron, vertel eens. Hoe vind je wel onze Johnny eigenlijk? Want. Op zich is er helemaal niks mis mee. Kijk, het enige waar ik een grote hekel aan heb is die ontzettend overduidelijk aanwezige galm. Ik noem het altijd maar een kermisgalm. Ja. En dat je de stem dus 10 keer hoort. En je hoort dus in het nummer dat dus de zang gedubt is. Hè? Dus als een soort van tweede stem eigenlijk, zeg maar.
Helemaal niks mis mee, maar door die galm wordt dat nummer een beetje uit zijn verband getrokken. En daar komt de zangkwaliteit van, hoe heet die, Johnny? Ja. Wordt daar een beetje weggedrukt, want zijn stem is echt helemaal niks mis mee. En ik zou zeggen van, joh, neem contact op en daar gaan we daar eens mee aan het werk. Nou, we gaan het erover hebben, Tate. Want het is zeker, echt zeker leuk om te doen en zonder enige bijbedoeling of wat dan ook, maar gewoon van, joh, kom eens langs en dan gaan we gaan eens even kijken hoe het allemaal... Een beetje repeteren, een beetje uitvogelen van, nou, hey, waar ligt jouw bereik? En banden aanpassen in toonsoort is geen enkel probleem. Dus ik zou zeggen, joh, neem contact op. En ik begreep een klein beetje dat hij een beetje gestopt is. Of niet nou, hij heeft van jaren geleden is hij naar Zangles geweest. Wij niet. Nee, maar op een gegeven moment dat had hij geloof ik een aantal is ook keer te horen gedaan. Maar hij heeft dat een aantal keer gedaan. Maar, ja. En toen had hij zoiets van, nou, het hoeft voor mij allemaal niet meer. Zo is het eigenlijk gegaan, ja. Hè, zo is het eigenlijk een beetje gegaan. Dus ik weet niet hoe die er nou erin staat natuurlijk. Want hij is natuurlijk al een aantal jaren ouder natuurlijk. Huisje, boompje, heesje. Dus je weet het nooit natuurlijk. Hè. Maar we gaan ermee in overleg natuurlijk. En ja, we gaan dan zeker contact houden. We. Ja. Hoog wel natuurlijk. Hè. Zeker. Dat is helemaal leuk natuurlijk. Dus, maar ik ben blij dat het wel aardig klinkt, zullen we maar zeggen. En er kan altijd, de verbetering is altijd... Het klinkt ik bedoel het in de positieve zin van het woord natuurlijk. Voor hetgeen wat ik gehoord heb. En dan als ik dan weet dat het een paar jaar terug is of een x-aantal jaren terug. Dan denk ik van nou goed, ik heb wel eens slechter gehoord. Ik heb hem voor een jaar of twee geleden, hè, toen met ons 13-jarig we staan nog, hè. Heeft hij nog een plaatje meegezongen van Frank van Weert. Frank van Weert, ja. Samen met Edwin Schepers nog. En toen klonk het ook nog wel. Maar hij vergat de tekst eigenlijk. Maar dat gebeurt mij ook wel. Nee, maar dat is eigenlijk een ander verhaal natuurlijk. Want het kwam allemaal hotsling. Want ik zei, hey, John, kom eens. Dus hoe is dat eigenlijk... Haken gaan, dus hij werd in één keer ingegooid natuurlijk. Ja, maar dat is natuurlijk hartstikke leuk. Ik heb nog even een plaatje klaarstaan. Ja, Shake a Hand. Shake a Hand, een gospel. Dat vind ik nou een mooi nummer. Ja. Ja, dat is een gospel nummer van Elvis. Dat vind ik een mooi nummer. En Elvis is echt de rode draad eigenlijk, hè? Van jullie eigenlijk. Nou, in... waarom eigenlijk? Van vooral rond, ja. Waarom? Ja. Ja. Ik vind het ook super goede muziek, mooie muziek. Ik doe er graag aan mee. Maar bij Ron staat toch Elvis wel bovenal. Oké, en Elvis is van Ron. En wat is nou jouw favoriete... Happy. Ik ben toch meer fan van Bonnie Tyler, van Tina Turner, van de Judds. Gewoon... It's a hard age. It's a hard age, ja, zeker weten, ja. Die ga ik zo even opzoeken. Heel mooi met die horre stem, hè. Ja, dat komt overeen met mij over het algemeen. zij is een soort Joe Cocker. Zij is zo'n whisky stem. Zo'n whisky stem, weet je wel. Ja, die vind ik ook goed. Vooral doorgaan, zeg ik maar, met halen natuurlijk. Hè. Zeker weten natuurlijk. Ja, daarom stop ik ook niet meer roken. Want dan denk ik, ja, als ik dat ga doen, wordt mijn stem misschien te mooi. En dan ken ik dat niet meer. Dus ik begin daar gewoon niet meer aan. Het is eigenlijk een beetje, unchange my heart. Ja, precies. En om dat te blijven houden. Kijk, de drank doe ik dan niet, maar het roken wel. Dan denk ik, ja. Nou, dat ik zou je zeggen, ik heb al een aantal weken geleden heb ik geopereerd. En ik geopereerd, hè. En dan, lag ik daar in dat ziekenhuisbed. Helemaal geen zware check of niks, hè. Want je hacht er niet uit. Je mag niks doen, hè. Ik denk, alleluia. Hè? Ik had echt herschijnselen. Maar uiteindelijk was het om een uur of vijf, hè. Tijd. En toen kwam jij nog, toen zei hij tegen mij van, Ron, je moet nou denken, voorzichtig aandoen, want je gaat zo over je nekken. Ja, het zal allemaal wel natuurlijk. Ik stak hem op, ik zeg, nou, ik had helemaal niks en ik stak er gelijk ook maar in. Ik zeg zo tegen hem, ik zag daar weer een hoe gehad van al die uren ook erin heb gelegen. Want het is helemaal niks, hè. Als je al bijna 25, 25...
Ja, dat je eraan zit, dan is het gewoon verschrikkelijk om er vanaf te blijven. Dat is gewoon een feit natuurlijk. Ja. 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 We gaan even een blaadje draaien. Die kun je in je zak steken. Ja. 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 Het is altijd wat leuk natuurlijk. Het zijn allemaal kleine anekdotes, heb je wel eens natuurlijk. Hè? Maar oh ja. Ik had die afkik verschijnsel had ik wel hoor. Ik zat dus onder de. Ik was natuurlijk de hele dag was ik onder de plak geweest, zou ik zeggen. Maar ik dacht, nou dan gaat het gebeuren natuurlijk. Hè? Maar nee, het bleef gelukkig. Ik had het knopje op de raam had ik al zo. Want stel dat het gebeurt. Maar goed, het is allemaal oké gekomen natuurlijk. Hè? Maar goed. We gaan even een plaatje draaien. Ron en Harry, shake a hand. Just leave it to me. Don't ever be ashamed. Just give me a chance. I'll take care of everything. Your troubles I'll shake. Let me know and I'll be there. I'll stay close to you. Shake your hands, shake your hands. Shake your hands, shake your hands. Shake your hands, shake your hands. Shake your hand if you can. Be truthful to me. I'll be truthful to you. I'm in love with you so. So let's call it a day. I said all I have to say. Except don't forget to pray. And shake your hand every day. Shake your hand, shake your hand.
It's a heartache, nothing but a heartache. Hits you when it's too late, hits you when you're down. It's a heartache.